lege Pieterskerk in Utrecht. Zo zien natuurlijk heel veel kerken eruit in coronatijd. Niet alleen op zondag, nu zullen de Matthäus of Johannes Passion er ook niet klinken. Vorig jaar ook niet. Toen is er nog wel gerepeteerd door vele duizenden amateur en professionele muzici en zangers. Dit jaar kon dat zelfs niet. Het zal u spijten dat u niet naar een uitvoering kunt gaan. Nou, het spijt de muzici en de zangers ook heel erg. Je vak niet kunnen uitoefenen, je collega's niet zien, je inkomen achteruit zien hollen. En dan nu ook nog eens het passieverhaal niet kunnen vertellen. Misschien wel essentieeler dan ooit, nu. Nederlands Kamerkoor heeft 4 zangers gevraagd. Kies een aria die speciaal voor je is. Zing die. Dan nodigen wij iemand uit die naar jou komt luisteren. De gast vandaag is Maartje van Dijk. Leuk, ook een Maartje. Ik ken niet zoveel Maartjes. Je studeert Universiteit Utrecht. Je bent derdejaars. Liberal Arts and Sciences. Heel brede studie. Cultuur en economie en filosofie en natuurwetenschappen. Dan laat ik er nog heel veel weg. Een hele knappe kop. Je hebt nog nooit Matthäus Passion in het echt gehoord. Maar je vader heeft een aantal keren meegezongen als bas. Heeft je de partituur gegeven en heb je bestudeerd. Dus je bent geweldig voorbereid. En de zanger van het Nederlands Kamerkoor is Jasper Schweppe. Je bent al 15 jaar lid van het Kamerkoor. Bovendien ben je ook nog de artistieke coördinator. Je hebt de Johannes en de Matthäus, denk ik, honderden keren gezongen. Vind je het goed, Jasper, vragen eerst te zingen? Jasper, klaar? Gerard de Wit, ja. Kistorgel, Freek Borslap, Fiore da Gamba. Kom, Suus, Kreuz. Uit de Matthäus Passion van Bach, Jasper Schweppe. Freilich fiel in uns das Fleisch und Blut, zum Kreuz gezwungen sein, je mehr es unserer Seele gut, je herber geht es ein.
zu schwer mein Leiden einst zu schwer, zu schwer, zu schwer, so hielt du mir es selbe tragen, so hielst du mir es selbe tragen, so hielst du mir es selbe tragen. Oh, Jasper. Dat was behoorlijk prachtig. Wat vond je, Maartje? Ik ben een beetje beduusd. Ja. Ja, wauw. Dat is bizar hoe dat in zo'n lege kerk dan zo kan resoneren, toch? In jouw binnenste. Ja, en dat je dan... Je denkt altijd dat je met een groot publiek moet luisteren en dat die emotie dan met het publiek weer klinkt. Maar dat dan ook in de leegte, dan is het op een andere manier. Ja. Beetje beduusd. Ja. Dank aan jullie alle drie. Ja. Jasper, stoel, bij ons ben je gaan zitten. 2 Maartjes diep van jou onder de indruk. Nou heb jij, denk 150 keer als solist deze aria gezongen. En dan heb je je muziek vast. Je kijkt er geen moment in. Kijk, dit is wel Bach en dat ben ik. Is dat van belang? Ja, nou ja, normaal gesproken zing ik niet uit mijn hoofd. En waarom doe ik dat niet? Het is gewoon, ik vind het lastig uit het hoofd zingen. Ik hou van bladmuziek, ik kan goed muziek lezen. Maar ik heb het nu, kijk, die aria's ken je uiteindelijk natuurlijk wel uit je hoofd. Maar er kan natuurlijk van alles misgaan, er kan van alles gebeuren tijdens een Matthäus. Maar je vingers zat er niet eens tussen? Nee, in dit geval niet, nee. Maar
Ja, als ik in een concert zing, dan is er soms onrust. En als er dan iets onverwachts gebeurt, dan kan je er natuurlijk heel snel uit zijn. En dan sta je wel soms in het concertgebouw voor 2000 Ja, wij mensen. waren prettig publiek voor je. We waren Ja, heel, heel stil prettig. en aandachtig. Je hebt het zo vaak gedaan. Als je nu naar de opname van vanavond, als je die zo terugluistert, en dan een van 5 jaar geleden of een van 10 jaar geleden, is het dan een andere Jasper Sveppe die Kom Süßes Kreuz zingt? Is het hetzelfde? Nou, nee, het zal niet hetzelfde zijn, nee. En ik hoop dat ik nog steeds in een klimmende schaal me begeef. Je wordt natuurlijk steeds beter als kunstenaar of als zanger. Tot je een zekere leeftijd bereikt en dan gaat het ineens bergafwaarts. Ik denk dat ik wel redelijk tevreden ben. Over vanavond zou je meer tevreden zijn dan 5 of 10 jaar Ja, terug. het is moeilijk om te zeggen. Het verandert gewoon, het evolueert eigenlijk. Jij evolueert en Ja. het evolueert. Ja, hoe je het wil zingen wordt elke keer anders. Ja, je zit vrij laat, deze aria. Deze vrij aria, laat in heel de laat in het Matthäus. stuk. Ja. Dus jij moet heel lang wachten dan. Het publiek is dan ook wel een op streek. Maakt Ja. dat uit op welk moment in de Matthäus? Je merkt aan het publiek dat de mensen moe worden. Ze weten dat het hele verhaal eigenlijk al min of meer verteld is. En Erbarme dich is al geweest, een hele belangrijke. En mensen zitten eigenlijk meer te wachten op Mache dich mein Herz rein. Want dan zie je ineens iedereen... Dus jij moet even van hallo, ik ben er ook En dit nog. is zo'n aria die ik zelf heel mooi vind, die er dan toch tussen komt. En ja, je moet eigenlijk de mensen weer even bij de les brengen of zo. En ik heb het in het verleden wel eens gezongen, dat ik alleen maar dacht, waarom is het nou zo ontzettend saai? Maar voel je dat als zanger? Ja, ik voelde zelf dat het saai was. Ik vraag me, als u daar staat en zingt en ook gewoon in een normaal... Hoe is dat als een zanger om dan een rol te spelen en een verhaal te vertellen? Is dat... Ja, ik weet niet. Hoe ervaart u dat? Bent u daarmee bezig? Ja, tuurlijk ben je daarmee bezig. Want kijk, ik zong deze aria, zing je en dan ben je dus niet Jezus die het kruis draagt, maar je bent Simon. Ja. Dat is natuurlijk belangrijk om te weten. En kijk, er zitten ook heel veel kleine rollen in de Matthäus. Er zit een Petrus in en er zit een Judas in en er zit een Pilatus in. En dan is het natuurlijk heel belangrijk om te weten welke rol je dan doet. Hè? Die Judas is natuurlijk een beetje geniepig. Dat wil je niet mee. Hè? En Pilatus denk ik zelf altijd van, ja, het overkwam hem eigenlijk ook maar. Voor hem had het ook niet zozeer gehoeven. Hè? En je kunt natuurlijk heel bars zijn als Pilatus, maar je kunt ook een soort kwetsbare kant laten zien. En natuurlijk als je de Christuspartij zingt, ja, daar kun je ook keuzes in maken. Of je dat als een soort alwetende, strenge Christus zingt. Of je zingt het als een kwetsbare Christus die het accepteert dat het hem overkomt. Voordat we verder gaan over de muziek, Maartje, je studeert derdejaars, alles online. Ja, zo goed als Ja? wel. Ja. Ja, zo'n lege kerk. En dan live colleges, dat zou pas wat zijn. Of niet? Ja, als in hier college. Ja, Oh dat ja, zou daar, wat zijn. Maar hoe lastig is dat? Studeren online, colleges hebben, studeren, ben je dan gedisciplineerd genoeg? Nou, dat verschilde een beetje. Je had de eerste lockdown en de tweede lockdown. En in het begin, de eerste lockdown vond ik het eigenlijk wel heel fijn. Want eigenlijk bracht het een soort verstilling. Al die hustle en bussel van zo'n studentenleven. Ik had het best wel druk. En ik had veel hooi op mijn vork genomen. En toen kwam het eigenlijk misschien wel een beetje goed uit dat die lockdown er was. En dat ik even pas op de plaats kon doen. En zelf mijn colleges kon inrichten. Want het is allemaal online. Dus het wordt soms opgenomen. En je kan het dan zelf een beetje kijken wanneer je dat wil. Maar er is dus verschil met die eerste en... Ja, want nu mis ik heel erg die sociale interactie. Ik denk dat datgene wat me toen destijds misschien wat vermoeide en die heel veel indrukken, die zijn er nu dus echt niet meer en die mis ik al heel lang. En dan gewoon dat je in de pauze van college even met je vrienden een kopje koffie haalt van hoe was jouw weekend en wat waren jouw avonturen. En dat is zo waardevol en dat had je eigenlijk helemaal niet door, zeg maar zonder corona en zoiets. Hoe hou je jezelf aan de gang en gemotiveerd? Praat je er ook met de anderen over? Ja, heel veel. Ja, het is altijd onderwerp van gesprek en hoe voel jij je? En ik ben daar heel dankbaar voor. Ik heb gelukkig wel een vriendenclub waar wij dan altijd even zo'n check-in hebben of zo. Dat je eventjes, hoe is het met jou? Of je kan altijd bellen. Ik heb altijd wel iemand om me heen die hetzelfde ervaart en dan
als een klankbord kan gebruiken. En dat helpt een beetje. Ja, zeker. Want ja, gedeelde smart is halve Ja, smart. blijkt. Jasper, jouw leven ziet er ook totaal anders uit. We zitten het kamerkoor en je ensembles, recitals, allemaal niks. En ik kan me voorstellen, zo naar de Matthäus of naar de Johannes toe, is bijna een soort ritueel je daarop voorbereiden. Behalve voor vandaag. Heb je dat niet? Hoe moeilijk is dat? Dat is behoorlijk moeilijk. Ja, want het is gewoon een heel bijzondere tijd van het jaar waar je aan merkt dat de mensen komen luisteren. Het kan als een soort séance voelen, hè, de Matthäus. Als het goed gaat, dan is het een hele mooie... Dan vliegt de tijd ook voorbij, ondanks dat het heel lang duurt. En als je het een heel aantal keer met een vaste groep dan kunt doen, dan weet je ook dat als dan straks de eerste paasdag, dan doen we dan de laatste 2, dat je dan het hebt bereikt met elkaar. En dat het publiek daar dan heel dankbaar voor is, altijd. Maar dat heb je nu niet. Hoe zagen je dagen, hoe zien je dagen eruit? Hoe studeer je nog wel eens? Ja, voor vandaag moest je studeren. Dat komt bij vlagen. Ik heb... Met niet de treurige Jasper. Nee, het leek er even op dat ik zwaarmoedig werd in januari, afgelopen januari. Toen kwamen de afzeggingen weer. De hele tournee Matthäus werd afgezegd. Het Kamerkoor zei allerlei dingen af. En er zijn allerlei dingen die gewoon... Ik heb nu opdrachten die al 4 keer zijn afgezegd en verplaatst. Nu zijn we dus benieuwd, hoe heb je jezelf weer hervonden na januari? Nou ja, het werd weer beter weer. En dat helpt. Ja, dat helpt. Het stopte met regen. En... Maartje, bij jou in de familie is klassieke muziek vanzelfsprekend. Ook als het gaat om de passies, het verhaal. Je grootvader, je vader, jij. Je grootvader heeft dementie. Ja. Weet hij nog wie je bent? Nee. Niet? Je mag nu niet op bezoek trouwens. Misschien Nee, je oma mag alleen, niet. maar jij Mijn oma niet. wel. Maar stel, je gaat en je neemt muziek van vandaag mee. Wat denk je, voor je grootvader is dit vertrouwde muziek, wat denk je dat het met hem gaat doen? Nou, ik denk dat hij in ieder geval het heel mooi zou vinden dat ik dat dan met hem kan delen. Dat hij dat al heel erg gaaf vindt. En dat hij... Want ik weet dat Bach voor hem... Mijn moeder die nam hem dan vaak mee naar concerten. En dan werd er muziek gezongen. En dan was het mooi. Ja, dat was mooi. En dan kwam iets van Bach. En ja, dit was echt... Dus iets van Bach zit daar altijd... Die kietelde hem wel, denk ik, iets. Wat dat was, weet ik niet. Maar voor opa was dat dan wel bijzonder. Dus ik denk dat hij het heel leuk zou vinden als hij dat soort dingen zou kunnen delen. En dat merk ik ook nu als ik dan luister hier. We zitten dan hier met z'n tweeën en je deelt het dan toch een soort ervaring. Maar zo'n lege kerk, het is heel intiem om dat dan te horen en dat je dat zelf ervaart. Maar dat delen maakt het zoveel mooier. En ik denk dat dat voor mijn opa ook heel waardevol zou zijn. Dat je dat deelt en dat je dat samen kan beluisteren. En ja... Zoals je het nu zegt en ervaart en ook waar het verhaal over gaat, bespreek je dat nou ook met vrienden en vriendinnen van die grote onderwerpen, lijden en dood? Ja? Ja. Op de een of andere manier, ook in zo'n coronatijd, dan is alles anders en zo. Dan stel je heel veel vragen over hoe nu verder en heel veel vrijheid die normaal vanzelfsprekend was, is er niet meer. En dat verandert dan ook heel erg je leven. En normaal was alles mogelijk of zo. En je merkt toch dat je wat meer gaat plannen of zo. Dat je wat meer denkt, oké, misschien zijn mijn opties iets schaarser op dit moment, dus wat kan dan nog? En je bent wat drukker bezig met hoe je je leven inricht, waar je voorheen misschien wat losser was met al je plannen en avonturen. Ben je ernstiger geworden? Nou, ernstiger hoop ik niet, maar wel wat bedachtzamer. Ja, je hebt ook gewoon meer tijd om met je eigen gedachten te zitten. Je hebt ook gewoon, je zit vaker met jezelf. Dat is het ook als je een beetje zwaarmoedig werd of zo, en misschien, dat herkent u misschien ook wel dan, je hebt altijd wel weer iets in het vooruitzicht, iets waar je naar uitkeek. Weet je, oh ja, over dit weekend ga ik naar dat concert. Of oh ja, dit weekend heb ik met die afgesproken. En dan heb je die impulsen weer. En al die emoties die roleren gewoon wat meer. En Was dat is van vanavond dan ook fijn, wat er waar je naar uitkeek? Ja, ik vind dat dan echt, het is een soort verademing of zo. En ja, ik vind dit ook, wat ik al zei, ik was een beetje beduusd, maar dat resoneert de hele aankomende weken nog wel door. Dat zeg je mooi. Voorwaarts zeggen. Zeg je mooi. Ja. Ik duim dat er straks weer snel Ik hoop het ook. live. Ja. En voor Jasper weer de volle agenda. Dank jullie alle twee voor nu.